De regio gaat naar de stembus voor de Europese verkiezingen. Zoals verwacht blijft de opkomst nog wat achter. Er zijn er nu 87 geweest. En verder in het nieuws vandaag. Demonstranten richten ravage aan een Radboud Universiteit. En Nijmeegse Tunnelweg deze zomer 4 weken afgesloten. Nederland gaat vandaag naar de stembus om te stemmen voor de Europese verkiezingen. Toch is dat een beetje het ondergeschoven kindje wat betreft verkiezingen. Ook in de regio was de opkomst midden op de dag nog niet om over naar huis te schrijven. Nederland mag vandaag als eerste lidstaat naar de stembus voor de Europese parlementsverkiezingen. Bij de vorige Europese verkiezingen lag het landelijk opkomstpercentage niet heel hoog. De gemeente Beuningen had vorige keer een van de laagste opkomstcijfers in de regio, namelijk 39%. Bij het gemeentehuis in Beuningen en bij het muziekcentrum De Ulto in Winsen gaat het stemmen vooralsnog zonder problemen. Het loopt lekker door. Nou is dit wel een stembureau waar de hele dag door mensen komen. Dus niet echt pieken door het werk of uit het werk. Dus hier loopt het eigenlijk heel goed door. Maar we zijn niet ontevreden. Ja, dat gaat allemaal soepel. En we hebben het niet heel druk, maar het gaat prima. Ja. Er zijn er nu 87 geweest. Het lijkt hier nu hoger dan bij andere verkiezingen, maar dat heeft ook te maken met een andere indeling van de stembureaus. Dus daar kunnen we eigenlijk moeilijk vergelijken. Om 12 uur 's middags kwam in Beuningen de eerste tussenstand naar buiten en die lag op 13,7%. Om 2 uur lag de opkomst in diezelfde gemeente aanzienlijk hoger, namelijk iets meer dan 21%. Dat is een stuk meer dan bij de vorige Europese verkiezingen in 2019. Toen was het opkomstcijfer rond hetzelfde tijdstip ruim 14%. Voor de meeste mensen blijft stemmen dan ook erg belangrijk. Tussendoor nog eventjes gauw stemmen. Ja, dat dacht ik, ja. Ja, en we gaan nou voor het Europees Parlement stemmen. Ja, dat hoort erbij. Als die stemmen is, is niks. Ja, en is stemmen belangrijk voor u? Ik vind wel. Ik vind dat zelfs misschien verplicht zou moeten zijn om draaien. Ja, we zijn onderdeel van Europa, dus ik denk dat het gewoon belangrijk is. Ja. Zoveel belangrijk, ga ik niet stemmen, heb ik niks te zeggen. De Europese verkiezingen zijn redelijk onbekend. Toch worden keuzes op verschillende manieren gemaakt. Nou, ik baseer hem eigenlijk op mijn landelijke keuze. Ja, hoe komt het? Ik ben er niet zo geïnteresseerd. En doordat ik een paar keer een hersenvaak heb gehad, is een beetje de interesse weg. Eigenlijk dit keer heel lui. Een vriendin die ik goed ken en die bij iemand kende die het heel goed had uitgezocht. Dus ik heb op GroenLinks gestemd. Nou, ik doe die keuze waar ik hier voor Nederland ben, zo doe ik ook voor Europa. Ik weet het al. En dat blijft mijn geheim. Op de campus van de Radboud Universiteit in Nijmegen bracht burgemeester Hubert Bruls vanmiddag een bezoek aan het stembureau. Hij roept dan ook de Nijmegenaren op om vandaag hun stem uit te gaan brengen. Verkiezingen is ook een geweldig voorrecht dat je mag kiezen in een vrij land. Niemand hoeft te weten wat je stemt, maar je mag het wel doen. En het is een feest, het feest van de democratie. Na het stemmen ging hij in gesprek met studenten van de universiteit over deze Europese verkiezingen. Ja, zal blijken. Ik laat vooral ook een beetje van studenten af. Ik ben wel benieuwd natuurlijk wat hun motivatie is om te gaan stemmen. Of misschien wel niet, hè. Dat kan natuurlijk ook. Woensdagavond hebben tientallen pro-Palestina-activisten een gebouw van de Radboud Universiteit bezet. De politie en de ME waren ter plaatse, maar troffen bij hun komst geen demonstranten meer aan. De activisten hadden een ravage achtergelaten. Muren waren beklad met graffiti, een brandslang was aangezet en blokkades waren opgebouwd met prullenbakken en stoelen. Op last van de burgemeester hebben de eenheden vervolgens een tentenkamp ontruimd dat al wekenlang tussen de gebouwen stond opgesteld. De actievoerders hadden op sociale media aangekondigd dat ze hun kamp zouden reorganiseren en riepen sympathisanten op om zich bij hen te voegen. Kort na de oproep verspreidden groepjes demonstranten zich over de campus. 20 actievoerders gingen naar het Huygensgebouw, waar ze leuzen scandeerden en flyers vanaf hun bovenverdieping naar beneden gooiden. Tegelijkertijd gingen 3 demonstranten de universiteitsbibliotheek binnen om steun voor de bezetting te vragen. Een andere groep trok met tenten naar de Thomas van Aquinostraat, waar medewerkers werden opgeroepen het gebouw te verlaten. Het tentenkamp van pro-Palestina-betogers dat wekenlang op dit plein heeft gestaan, is vannacht ontruimd door de ME. Dat gebeurde op bevel van burgemeester Hubert Bruls. Woensdagavond laat eindigde de bezetting van het Thomas Aquino-gebouw. Burgemeester Bruls laat het volgende weten.
De ravage die ik heb gezien gisteren, daar is maar één woord voor, dat is echt een grof schandaal. Als mijn dochters waren, kregen ze geen studietoelagen meer. Dit is gewoon absoluut niet het voorbeeldgedrag wat ik verwacht. En zeker niet van studenten die straks ons land mee moeten helpen vormen. Ik respecteer ze iedere opvatting en je mag er ook sterke woorden bij gebruiken. Maar geweld en intimidatie en slopen, dat is echt een grens die je niet mag overgaan. Even voor middernacht omsingelde de mobiele eenheid het tentenkamp. Met een megafoon werden de aanwezige betogers gemaand om mee te werken met de ontruiming. Anders zou geweld worden gebruikt, klonk het. De actievoerders begonnen daarop direct met het afbreken van de tenten. Bij de ontruiming van het kamp zijn geen aanhoudingen verricht. De ravage in het Thomas van Aquino gebouw is zo groot dat in elk geval donderdag de deuren gesloten houdt, meldt de universiteit op X. In het centrum van Nijmegen is begonnen aan de bouw van een nieuwe parkeergarage die op de plek van de huidige parkeerplaats Oude Stad zou komen. De parkeerplaats is onderdeel van het Iris-complex, waar zich zo'n 500 appartementen zullen bevinden. De parkeergarage zal in de toekomst een belangrijke functie krijgen, vanaf het moment dat er maximaal 1100 parkeerplaatsen in de binnenstad zullen verdwijnen. De parkeergarage van het Iris-complex zal bestaan uit zwerfplekken. Vrije plekken waar iedereen zijn of haar auto neer kan zetten. Bijna alle toekomstige bewoners kunnen een abonnement aanvragen voor parkeren in de ondergrondse openbare garage van Iris. Niet bij alle appartementen is het recht op een abonnement inbegrepen. De gemeente hoopt op deze manier fietsen en lopen te stimuleren en gebruik van de auto te ontmoedigen. Dan heb je altijd nog mensen die toch graag een auto willen. We proberen ook te kijken of we daar deelauto's kunnen aanbieden. Zodat niet iedereen een eigen auto heeft staan in de garage. Dat je eigenlijk gezamenlijk gebruik maakt van een paar auto's. En dan heb je altijd nog mensen over die om wat voor reden dan ook een auto willen of nodig hebben. En daar kunnen we ook in voorzien. Maar we willen graag toch ook die automobiliteit zoveel mogelijk beperken. Zodat we ook efficiënt omgaan met onze ruimte. Zowel in de parkeergarage, maar ook in de ruimte om ons heen. Het Iris-complex is niet het enige appartementencomplex in de buurt waar parkeerplekken komen. In het stationsgebied tegen het Waalfront en naast de Nieuwe Hezelpoort komt Duet. De woontoren met in totaal 383 appartementen zal bestaan uit een parkeergarage voor de stad met 573 parkeerplekken. We hebben in Nijmegen een groot woningtekort en een grote woningbouwopgave. Daarom is het belangrijk dat we echt vaart blijven zetten in de bouw van nieuwe woningen, betaalbare woningen. Met hierin genoeg afwisseling tussen onder andere koop- en sociale huurwoningen, zodat de appartementen betaalbaar blijven voor iedereen. Met de verschillende soorten woningen en onder elk appartementencomplex een parkeergarage, hoopt gemeente Nijmegen het woningtekort en toekomstig mogelijk parkeerplekkentekort te kunnen bestrijden. Bewoners kunnen een abonnement nemen om hier te parkeren. Bezoekers kunnen per uur of per dag betalen. Dus er hangt inderdaad een prijskaartje aan. Dinsdag brak er brand uit in de Papaverstraat in Groesbeek. De oorzaak van de brand blijkt een flinke hennepkwekerij te zijn, die zich bevindt in een niet bewoonde woning die volledig was ingericht voor hennepteelt. In de woonkamer hingen 180 hennepplanten te drogen en in de slaapkamer stond een kweektent die was gebruikt om hennepplantjes te kweken. Burgemeester Mark Slinkman maakt zich zorgen om de veiligheid van omwonenden. De woning was onbewoond, dus als deze brand 's nachts was uitgebroken, was er niemand geweest om de buren te waarschuwen. En dat had in dit gebouw zomaar dodelijk kunnen aflopen. De politie heeft een buurtonderzoek gedaan in het zuiden van Beuningen. Aanleiding is de explosie die 28 mei plaatsvond bij een woning aan de Palinggracht. Hierbij werd gezocht naar getuigen en camerabeelden. Bij de ontploffing, die tot in de verre omgeving hoorbaar was, raakte niemand gewond. Wel ontstond grote schade aan de woning. De explosie heeft in de buurt gezorgd voor veel onrust. Omwonenden zijn ervan overtuigd dat het ging om een gerichte aanslag. De tunnelweg in Nijmegen, die onder het station doorloopt, zal deze zomer 4 weken dichtgaan. Van 21 juli tot en met 18 augustus is de verkeersradar afgesloten in verband met werkzaamheden. Aan de westzijde wordt momenteel gewerkt aan zowel een nieuwe entree naar het treinstation als een nieuwe indeling van de vijfsprong aan het einde van de tunnelweg.
Voor buurtbewoners wordt donderdag 13 juni een open inloopavond georganiseerd, waar informatie wordt gegeven over de afsluiting en mensen terecht kunnen met hun vragen. Gemeente Overbetuwe heeft de Sint-Leonarduskerk in Oosterhout aangekocht. Het markante gebouw wordt het nieuwe onderkomen van dorpshuis De Schakel. Ook de omliggende grond is door de gemeente overgenomen van de parochie. Naast de kerk komt een nieuwe sportzaal. De gemeente besloot vorige week de kerk te kopen voor het nieuwe hart van Oosterhout. Als de gemeenteraad op 3 september instaat, koopt de gemeente ook het huis naast de kerk. Dit huis wordt in de toekomst onderdeel van het dorpshuis. Het kantoorpand van Emilia Capital in Wijchen krijgt een nieuw uiterlijk. En niet zomaar één. De muren met een oppervlakte van 180 vierkante meter worden compleet roze geschilderd. Ook zijn er graffiti-artiesten aan het werk om een enorm kunstwerk op de muren aan te brengen. Het werk vordert al gestaag en het eindresultaat begint al zichtbaar te worden. Op het werk is Emilia van Nassau afgebeeld, de derde en jongste dochter van Willem van Oranje, die ooit het kasteel in Wijchen aankocht en erin woonde. Vandaag zijn ruim 700 jongeren door heel Nederland voor één dag de baas van een bedrijf tijdens de 10e editie van Jink Baas van Morgen. Jink zet zich al 20 jaar in voor gelijke kansen voor alle kinderen en biedt met dit initiatief jongeren met verschillende achtergronden de kans om leiding te nemen in het bedrijfsleven. En zo ook weer in Arnhem en Nijmegen. De aftrap van de dag vond plaats bij de papierfabriek in Nijmegen, de Bazen van Morgen. Zoals de leerlingen vandaag worden genoemd, beginnen de dag met een ontbijt met de bazen van vandaag. En dan hebben alle leerlingen ieder hun eigen programma. Ja, we doen mee aan de baas van morgen vanuit school. Ga je meelopen met een baas van een bedrijf. Ik loop mee met de politie. Dus daar heb ik heel veel zin in. Mara die ga ik zometeen meenemen naar ons trainingscentrum in Elst. Goede politieman of politievrouw moet natuurlijk wel getraind zijn. Ik ga wat laten zien. Ze gaat nog een uurtje mee met een digitaal wijkagent. Dat is een wijkagent die gespecialiseerd is om wijkagent te zijn op het web. Dat is ook een beetje de opdracht die Mara van ons krijgt. Ze mag meedenken over verschillende situaties. En we willen graag weten hoe zij het vindt om als jongere op het internet te zijn en of ze de gevaren daarvan kent. En die wijkagent die gaat haar daarbij helpen en mogelijk krijgt ze daar nog weer nieuwe inzichten door. Zometeen gaan we naar het kantoor van Alfa Laval en dan gaat de echte baas mij een rondleiding geven. Daarna ga ik meelopen met 3 verschillende teams. En die hebben te maken met IT en ICT, omdat daar ben ik heel geïnteresseerd in. Hij is super gemotiveerd, heel erg gedreven, maar wist nog niet precies wat hij wilde voor doen voor vervolgopleiding. En daar wil ik hem bij helpen om inzicht in te geven. En hij krijgt mijn laptop en ik kan zo aan de bak, dus we zullen het zien. De organisatie Jink strijdt al 20 jaar voor een maatschappij waarin je achtergrond niet je toekomst bepaalt. Wij vinden het vooral belangrijk dat iedereen vooruit moet kunnen komen. En dat moet niet afhangen van waar je vandaan komt, wat je achtergrond is, of in ieder geval je huissituaties of thuissituaties, hoe het ook maar wilt noemen. Wat wij vooral belangrijk vinden is iedereen moet meedoen. Iedereen moet een gelijke kans krijgen. En als iemand de kans heeft gekregen en het is toch niet gelukt, dan is het een ander verhaal. Maar die hebben in ieder geval wel de kans gegeven om waardigheid in ieder geval voor iedereen terug te brengen. En dit biedt niet alleen een kans voor de leerlingen, maar ook zorgt dit voor nieuwe inzichten voor de bedrijven. Chantal Peters, directeur van de papierfabriek, heeft hierover dan ook een duidelijke boodschap. Het is niet altijd alleen maar ondernemen. Nee, het zit veel dieper. En ja, we hebben hier heel veel mensen net ontvangen. Directeuren, bazen en de jonge talenten, zeg maar. En wij durven echt te zeggen dat wij geen personeelsproblemen hebben, omdat wij die knoppen weten aan te raken. En het is niet meer die baas. Wij zijn coaches. En dat is echt een hele andere belangrijke mindset. Op 27 mei stonden leerlingen van basisschool De Laak met wethouder Evert-Jan Slootweg op de hoek van de Lakenstraat bij de kinderboerderij in Wamel. Zij onthulden daar een speciale prullenbak die gedecoreerd was door een heuse graffiti-kunstenaar. In totaal zijn 20 prullenbakken voorzien van graffiti. Basisschool De Laak kreeg vorig jaar tijdens de kindergemeenteraad de meeste stemmen met het plan afval weggooien wordt leuk. Het plan wat toen ontstond is inmiddels tot uitvoering gebracht. De leerlingen wilden iets doen aan het afval bij de plekken waar veel jongeren komen.
Door op die plek afvalbakken met een leuke graffiti-tekening te versieren, hopen zij op het hollebolle gijs-effect. Ja, elke school die mocht een eigen woord, thema en kleuren bedenken. En ja, de meeste die zijn voorkomen, die zijn van de thema's is dan fantasie en dieren. De kleuren lichtgroen en blauw en ja, de woorden die zijn allemaal verschillend. Elke school stond er zelf vrij in om kleuren en patronen te kiezen voor de verschillende prullenbakken. Per school konden er 2 prullenbakken versierd worden, dus in het ene dorp staan er meer dan in het andere. Afhankelijk van hoeveel basisscholen er in het betreffende dorp zitten. Ik fiets hier een keer langs, dus er stond iemand die stond een foto te maken. En die ging toen na heel veel afval erin gooien opeens. De prullenbakken scoren dus zeker veel bekijks en vallen op een positieve manier op. De kinderen van basisschool De Laak hebben zelf ook wel favoriete decoraties wat betreft de prullenbakken. Ik denk de zebra en dat onze naam van de school erop staat. De basiskleuren, want dat matcht heel mooi bij de dingen die erop zijn gespoten. Het was vandaag weer een dag met een acceptabel weerbeeld. Geen grote bijzonderheden, maar ook niks te klagen. Er was wel veel bewolking, maar die trekt vanavond weg. En in de laatste uren voordat hij ondergaat, zullen we de zon nog even gaan zien. Ook vannacht is het helder en gaat de wind liggen, waardoor het flink kan gaan afkoelen. Lokaal kan het 1 graad of 4 worden, erg fris voor de tijd van het jaar. Morgen kan de dag daardoor plaatselijk met wat mist beginnen. Op andere plekken gaan we zonnig van start. Later op de dag trekt de lucht dicht en is er een kleine kans op een enkel buitje. Het wordt erbij maximaal 19 graden. Het weekend verloopt licht wisselvallig. Vooral zaterdagochtend en in het begin van de middag is de kans op een bui het grootst. Verder blijft er een vrij frisse wind waaien, maar is ook de zon af en toe te zien. Datzelfde geldt voor de zondag, hoewel het dan helemaal droog lijkt te blijven. Ook volgende week blijft het weerbeeld wat aan de voorzichtige kant, met matige temperaturen en af en toe een bui. En tot zover het RN7 Regio Nieuws van donderdag 6 juni. Morgen zijn we er weer en dan gaan we uiteraard langs bij het tellen van de stemmen. De dag na de Europese verkiezingen. Graag tot dan.